Steenbok, ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst. Steenbok, this is the derde kwartaal. And the quartal begin from Juli, Augustus and September. Now, sommige van jullie Steenbok heeft een secret admirer. Okay, dat is iemand dat je bent niet van de hoogte dat deze persoon is verliefd op jou. En je komt daarachter in deze 3 maand period kom je achter deze secret admirer. Nou, als we kijken de maand van juli, de maand van juli heeft de energie van beoordelen, breakthroughs en beoordelen over een situatie. Nou, whatever this issue en de situatie is, het heeft mee te maken met een situatie op de workfloor of een situatie met je business. Of op de workfloor of een situatie thuis, oké? Maar whatever de beoordeling is en whatever mens zit om te doen, je wordt succesvol overkomen deze situatie. Dus is het werk, is het op de workfloor, how this situatie speelt voor jou. Je komt hier best wel goed over deze issue en situatie. Some onverwacht nieuws komt erin. Nou, dan hebben wij some informatie. Ik ken false informatie of informatie dat je was niet van op de hoogte dat gaat binnenkomen. Maar ik zie dat de informatie heeft mee te maken met een vuur, een ramlier of een boodschap vrouw. En some deceptive spelletje wat deze vrouw heeft gedaan. Fortune komt terug omdat deze vrouw heeft deceived sommige van jullie heel veel geld. En het is in verschillende manieren dat deze vrouw heeft een nieuwe rekening waar ze heeft geld overgezet op haar rekening. Some deceptive sort of a false manier dat deze vrouw heeft je informatie geschreven en gebruiken om te verdienen of jou, oké? En ik zie het touw moment, come down aan deze vrouw en je gaat je geld even terugkrijgen. Dus hier zien wij some informatie komt van de werk of over je zaak in juli of van je werk. However this speelt, dat krijg je. Het touw moment komt voor een false person. En je wordt succesvol, dus jullie man, een false person dat komt in je leven. Het kan een tweeling person, deze person was false. Het touw moment komt voor deze person. Je fortune komt terug vanwege dat mens heeft gezien de leugens en deceptiveness van een ramlier of een boodschapperpersoon. En die komt achter dat deze persoon heeft je informatie gebruikt om voor zichzelf fortune voor zichzelf te creëren. En het touw moment komt op voor deze persoon. Dan zag wij die energie van pleasure seeking. Ik zie heel veel van jullie even gaan misschien op zoek met mensen, even gaan shoppen. Pleasure seeking, kom op, maar pas op wat jullie doen vanwege de virus momenteel. Tower moment komt down on a few person. Deze persoon is een false vriend of vriendin. En deze persoon is een vrouw, een ramlier of een boodschatter. It was a false friend en een tower moment komt op deze false vriend of vriendin. Is meer stil een vriendin. Maar ik ken een vriend of een vriendin. En dat is in de maand of juli. Dan zien wij in augustus zorgen omdat een issue van de verleden is terug in augustus. Dan ik zie dat sommige van jullie krijgen some geld terug. Misschien geld terug van de belasting, dat soort van ding. En ik zie dat er is een issue waar je gaat overkomen een deceptive spelletje met een notaris, advocaat, lawyer of however this is gespeeld en ook opgeleide mensen. En je krijgt je fortune terug. Deze persoon heeft je uitgekleed of geld genomen wat was niet van ze. Dus ik zie dat heel veel van jullie zit over je financial stability om na te denken. En ik zie dat
Sommigen van jullie krijgen geld terug van de belasting en dat soort dingen. Of geld met de hulp van je bedrijf. Nou, mensen gaan zien some deceptiveness over whoever this person is een ook opgeleide persoon. Hoeft niet per se. Misschien hebben ze gewoon de position. Maar die gaat even zien dat deze persoon is deceptive. En heeft heel veel geld in jouw naam genomen. En die brengt de geld terug. Een onderzoek tegen jullie mannen, zakenmannen. Een onderzoek is plaats aan het doen tegen jullie zakenmannen. En het heeft mee te maken met whatever the issue is, de samenwerking tussen u en een ramlier of een boodschatter. Dus jullie zakenman zijn onder een onderzoek is plaatsgenomen tegen u en een ramlier en een boodschattervrouw, wat jullie hebben gedaan met some geld en de deceptive spelletje wat jullie man heeft gedaan met heel veel geld. En ik zie dat whatever fortune dat een ramlier of boodschattervrouw heeft, die moet het opgeven vanwege zo'n spelletje dat deze vrouw heeft gedaan. Nou, het kan dat je gescheiden van deze vrouw en deze vrouw heeft heel veel van jou genomen of heel veel van je bedrijf genomen. Of u en deze vrouw hebben gecreëerd een bedrijf dat deceive heel veel mensen en jullie moeten geld even terug gaan geven. Dan is er een energy in Augustus waar sommige van jullie hadden een issue met de belastingdienst of een overheidsinstantie en je gaat daar goed uitkomen. Whatever the issue en de situatie is, je gaat daar echt goed uitkomen. Omdat ze gaat even zien dat, ja, je doet gewoon de correct ding en je geeft gewoon de correcte dingen op. En ja, whatever dat mensen zitten om te zeggen of te doen, je gaat even realiseren, ja, wat je hebt is wat je opgeeft. En dat het klopt helemaal. Dus dat is goed. Augustus is zeer, zeer positief voor jullie Steenbok met alles wat heeft te doen met overheidsinstantie. Nou, voor de liefde, ik zie dat misschien een moeder of een vader is ziek en in de ziekenhuis. Oké, en whoever have issues met overheidsinstantie, belastingdienst, dat soort van dingen, je wordt succesvol uitgekomen begin of september. Maar sommige van jullie, je vader of je schoonvader of je schoonmoeder, misschien is ziek en je zit te bidden en vraagt voor hoop voor deze persoon, oké? Dan hebben wij een situatie met jullie man. Je kinderen of zo gaat je extra zorg voor jou, omdat je kan niet alleen. En je kinderen gaat zorgen en brengt extra zorg voor jou. Maar ze gaat achterkomen dat de vrouw zit te stelen van jou. Dus ik zie dat een issue waar jullie oude man je kinderen heeft verzorgd dat je krijgt zorg in huis, maar de zorg begint van jou te stelen. Dit is zeer, zeer positief voor heel veel van jullie die hebben zaken, ondernemers. Oké, ondernemers, het is September wordt een good month voor jullie ondernemers. Het is zoiets als een opluchten met je zaak. Dus september begint alles opnieuw vast te rollen. Onverwacht geld je einde maand met een zeer prettige gevoel. Dus in augustus, whatever issues there was with an override institutie, organization, whatever deceptive spelletje that was there, it wordt opgelost. En ik zie dat a resolution and you were successful. There is an issue where een rechter gaat je helpen om uit of some deceptive spelletje wat de mens heeft gedaan tegen jou. En een rechter gaat je helpen om je financial stability in balance om te brengen vanwege some real fault spelletje dat is gebeurd. Heel
vals spelletje dat is gebeurd. De rechter gaat je hieruit helpen. Nou, een cycle wordt over. En ik zie dat sommige van jullie zitten bidden. Omdat je vader of moeder of een familielid is niet gezond. En je zit te bidden en te hopen voor hulp voor deze persoon in de beginning van september. Ik zie help come in. En als je doet service, je zaken wordt zeer, zeer goed. Als je service doet, je zaken wordt zeer goed. September is begin augustus op te pikken. September uitgebondig. Hoe positief het komt voor jullie en je ondernemen. Het is een snelle periode. En deze periode, fortune, 2 keer fortune is hier voor jullie in deze periode. Is een krachtige periode. Je eindigt de periode met een gezellige, happy note. En dat heeft mee te maken met zaken, whatever the issue dat je hebt wordt opgelost. Zoals deze laatste 3 maanden periode, juli, augustus en september, especially augustus, is wanneer je geluks begin september een zeer krachtige, gelukkige periode en een maand. Dus je hebt beoordeling, informatie krijg je over. And it can off from a ram, leer of a boodschatter. It can over the person, off from the person. Je krijgt wat informatie om te horen over deze person of from deze person. En het is best wel positief, omdat het gaat je best wel helpen. Dan we hebben de energie van de raad van fortune. De energie van de raad van fortune is hier in augustus. En onverwacht krijg je financial stabiel in je world. Dus dit kan een nieuwe ondernemen, een nieuwe offer voor een nieuwe baan, een nieuwe positie. Kom op voor jou in augustus. En dit is best wel goed. Then we have the energy van de raad. The cycle is over. So a karmatic cycle wordt over in September. It's a karmic cycle with a legal issue. And je krijgt je geld wel terug. Okay, dus whatever a karmic cycle is with a legal issue, je krijgt best wel je geld terug. Okay, of je wordt uitbetaald voor or vergoed voor some deceptive play van een oud werknemer, werkgever dat heeft je some orbe distasteful situatie tegen jou gedaan. Er is die energie of the 9 van Pentacles, dus onverwacht krijgt jullie geld, gebruik je geld, doet iets voor jezelf. Geniet hiervan. Whatever dat komt op, geniet echt hiervan. En dit is best wel goed. Dames en heren, ik ga tegen jullie zeggen bedankt. Bedankt voor de terugkomst. Niet vergeten om te crosswatch. Crosswatch is good. And whatever you do, wees voorzichtig. Je hebt 2 keer fortune. This is best wel goed. Is een zeer fortunate period. And this is best wel goed voor jullie. Namaste, tot de volgende keer.